Hoor op met het veroordelen van meisken via de sociale media. Die oproep door Flip van Doorn van Drielts bij Omroep Friesland, maar ook in de landelijke media joert. De dochter van Van Doorn is Jeren in Drielts confronteren met een man die zijn geslacht liet en bezocht haar maai te nemen. De politie pakte een man op en een protte meisken veroordeelden hem op de sociale media. Ja, naming en shaming in mooi Nederlands. Hij werd meteen aan de schandpaal genageld. Meteen ging zijn foto over Facebook. En ja, Els is een klein stadje. Iedereen kent iedereen zo ongeveer. Dus iedereen wist, nou, hij is het. En wees hem na. Letter die blikken dat de vertochte heel net schuldig wie. Nou, jaren later ondervindt de man nog hield de gevolgen van dat wat er heel het dien het. Voor Flip van Doorn reden om deze man te helpen. Ja, ik voel me dus niet verantwoordelijk voor de ellende waar hij in terecht is gekomen. Maar ik denk wel dat ik kan helpen hem daar weer van tot op zekere hoogte uit te halen. En ja, als ik zie wat hij voor ellende over zich heen heeft gehad en dat het voor mij redelijk kleine moeite is om te helpen zijn naam weer te zuiveren, dan vind ik dat ik dat moet doen. Van Doorn hopend dat zij als ouder een streek onder de zaak zetten kunnen. Het instiende dat de echte dierder nog heel niet net voen is.